aan de zwijnerij. Wat ze na de vastgelopen machines niet meer zo wel het druk zien, maar wat toch voor eeuwig zien op de ontzettend helle shape van de Shell Reporter. Heerlijk! En nou heerlijk gingen met de sirene. Jo. En weer zachte stop. En weer zachte stop. Stop. Jo, met de sirene. Heerlijk. Ik zeg van kom niet naar Maastricht. De hele idees van de cardiologie. Waar ging je van? Minima. Ik word er onderweg goed gestaan. Geen niet. Minima gelukkig als het heb. Eerst wat zag. Ik zeg luister. Nee, de heel. Nee, mevrouw begon dat ziekenhuis in Maastricht. Godzijdank. Ik had hem laten liggen. Echt goed. Nee, dat hier. Echt goed. Maar die van haar. Nee, maar ze leven nog. Daar gesliffen niet van Maastricht, maar ze leven nog. Wil ze weten hoe Herma geboren is? Nee. Kirchwa. Nee, zou ze niet zeggen. Dat spreekt goed Maastricht. Zou ze niet zeggen. Weet ze gewoon niet wie vertrouwde. Weet ze gewoon niet. Nee, weet ze niet. Nee, sorry. We hebben respectievelijk een hartinfarct en een longembolie gehad. 2 weken geleden. Ja, echt goed. Serieus. En ze zitten nu toes. Ja. Eerst van mij een hartinfarct. Nee, dat toen even nog een longembolie. Dat is zeker niks. Nee, zit op de bank, toes op de bank. Op de bank. Ja. Veel amuseren is wel, hè? Ja, zeker. We gaan eigenlijk in de geest van ons mannen, in de geest, gewoon weer nu vaste larven vieren. Ja, niet hè. Stress en trust. Het is wel trustig, u houdt stress bij. We geven het niet op, we gaan door. Hetzelfde geld hebben we vertaald. Ik weet vertaal. Harry en P, zet hem op, hè, jongens. Harry P, verdenk aan u. Goeie Pien. 600 gold hoor. Ja, ik vind het hier erg leuk om mee te zien. Het is een super vastelavond. We zijn wat voor de jeugd bezig hè. Ik ben opnieuw dit graaf opgestanden. Ik vind het wel geweldig om zo'n rapporter tegen te komen aan. Kent ze de verhalen kwijt? Ja, dat dacht ik. Kent ze de gevens kwijt? Ja, zeker. Kent ze de emoties kwijt? Kent ze de spasens kwijt? Kent ze de gevens kwijt? Ja, weet je wat voor gedoe voor jullie zijn in de lippen? Voor jullie zijn de lippen, op alles kwijt weer, de gevens in de lippen. Dat is toch hartstikke geweldig. De vertreden is allemaal maar soepen. Ja, als er prijs waren geweest, verdient hij de eerste prijs. Thea zijn wij, ja, Thea. Heb je ook Theo gezien? Nou, we hebben er al een paar gezien, maar dat was niet de goeie. Nee. Die kwam uit Keulen en die uit Keulen zijn altijd dom. Dat zeggen ze altijd. Ja, zeggen ze altijd Keulen en de dom zeggen ze altijd. Dus die uit Keulen zijn dom. Nee, die willen we niet. Nee. Maar hij was wel heel knap hoor. Hij was vast dom. We hebben er wel over gediscussieerd. Of het hem toch wel was. Maar we gaan toch voor een andere. De Shell Reporter. Ja, ik moet nog Scherpenheuvel. Scherpenheuvel doen? Ja. Daar zet ik een tijdje op, maar ik ga er even opmeten als ze met in de tijdkens. Oh, die past wel in de tent, jongen. Gaat je brei bij de gouden eten? Niet! Nee, jong. Ik heb helemaal goed. Wij zijn van Flikkelanneke. Heb jij een journalistenvergunning, meneer? Nee, die hebben
Ja, dat spijt me, dan moeten we de batterijen eruit halen. Hè? Ja, dan moeten de batterijen eruit. Ik heb je zo opgenomen. Ja, ik vind het zeer spijtig. Maar we kunnen dat misschien even op een andere manier regelen. Hij ruikt naar alcohol. Meneer, je bent een overtreding, hè. We moeten even een alcoholtest afnemen. Hè. Oei. Mag eens even blazen. Ach, te gooien, god. Wat laag station? Ze zijn zo gezellig, hè? Ja. Als je eens aan de tuiken strekt. Dan kan ik misschien wel bewegen. Het is heerlijk. De zon schijnt soms, het regent, er is wind en er is stumming. Dus we hebben alles. Nu heeft ze nee, nu zegt nee. Nee, dan gaat de verkeerde kant op, de rotzakken. Dan gaat de tekenkant op, hè. Ja. Absoluut. 14 van de beslechter staan. Ze zoeken daar en te zingen, Amy. Wat heb je hier aan de aanbieding vandaag? Ik heb u nog niet zo verstaan. Wat heb je hier aan de aanbieding vandaag? Ik zag in de aanbieding voor 20 peld voor 40 euro. Dat is niks, hè? Nee, vergeet me. Dat voor 16 euro. Shut het een beetje op met het opruimen in Maastricht. Wat? Shut het een beetje op met opruimen. Ja, de lui lopen in de vuur, dat is jammer, hè. Ja, veel lui met carnaval, dat is jammer. Ja. Dan krijg je de bak wel vol. De bak krijgt vol, ja. Ja, veiligheid. Ik ben overal groot van op de hoogte. En dat wil zeggen dat ik eigenlijk niks weet. En want dat is dus nu eigenlijk het beste wat ze kunnen weten. En daar kunnen ze dus heel lang over praten. Dus, ik weet niet wat die erover weet, maar ik weet er niks van. En dan moesten dus gaan over kunnen schrijven. De zuus op de televisie en op de radio en in de gazette. Huurste van alles en nog het. En eigenlijk weet ze dus helemaal niks. Hè. En dat is het interessante. Daar kunnen ze de ganse dag met vullen. Schat, waar ze puntje hebben. Nee. En een Hollander wat geen punt wilt op bestelling. Ik zie in de bui al hangen. Ja, dat is gewoon dramatisch. Wieso ze sticht de bui hangen? Nou, ja, kijk maar even. Ik zou even in de afstand van ik nemen. Ja, en vooral erop naar het geld gehad vandaag. Maar dan kind dus oplossen. En dan tel ik tot 3 en dan moet ze even blozen. Moet ze kijken wat gebeurt. Ja, maar dat zijn alcoholtesten. Nee. Ik tel tot 3. 1, 2, 3. En dan moet ze even zo doen. Ik vond deze selfie geweldig. Hij zegt, luister schat, moet ik die foto watchen? Hey, dit heet toch gek, moet ze daar nu loeren? Ik vind echt vastelavond televisie. Ik vind ze zelf ook niet eens pensioenbus. En die ziet dat weer uitzien. Dat kind toch niet? En een selfie kunnen maken. En een selfie maken. Selfie-welfie. Wat gaat die nu doen? Oh, dan gaat zich dan nu even schoon zuiver maken. Oh, Tita. De kinderen. Weet je dat? Moeten die kinderen nu in bed liggen? Nee. Jong geleerd is uitgedaan. En hier ging ik vroeger met de armen aan de armpaap stappen. Doe veel nu ook, hè. Het ziet toch wel 2 chatjes, hè? Die houden we stil met de schrobbelaar. Heerlijk. Maar die is ook lekker, joh. Vinden ze dat dan lekker, de schrobbelen? Daar houden ze van. Dat gaat naar binnen wie de tiet. Een bed, ja. En toen, ze wordt dan geopereerd onder een knie. En toen moest ze naar de huisdokter toe gaan. Toen moest ze een spuit krijgen. En toen kwam ze dan bij de dokter. En toen zei de dokter, ik heb je gelijk niet meer gezien. Ja, maar ze ben altijd krank. Die vond ik zo leuk. Die zit ook op.
dacht dat ze dat naturel had. Leuk hè? Die vind ik heel leuk. Ze moest het houden. Hij moest het houden. Ik ben altijd krank. En ze waren al 3 jaar niet meer daar geweest. Zuster, wat wilt ze? Wat wilt ze verein? Was ze die komkommer? Is gestopt. Heb ze de komkommer erin geduid? Ja, dat wel, dat zij doet. Van die hulpmiddelen. En inderdaad, dat klopt. Ja, het zit in het boekje. Kijk, grootmoeders boek staat dat. Over het grootmoeders boek van de medicamenten. Ja, daar verloren dat iedere dag nog. Hè. En iedere dag pakken we een ander onderwerp. Toevallig hadden we gisteren het onderwerp diarree. En dan hadden we dat gezien met die dan hadden we dat gezien dat er een komkommer, hè, dat allemaal goed was. De kost met een diarree. Wat waren het nog allemaal? Ja, maar je moet oppassen met diarree. Want door te veel vegen krijg je weer aanbijen. En dan moest ik weer met dat brood schierke laten zien. Heb je gezien het schierke? Heb je het schierke gezien? Ja, nou. En dan krijg je weer andere ontstekingen. En dan heeft hij weer rek van maanden, nummer op, plaasters en zalf en zit de huisje alles bezig. Maar het komt goed. Fijn dat we de hebben geholpen dat het spreadsheet is. Of bij je hulp. Zit toch goed? Ik heb hartstikke hem. Ja. Geweldig hè. Jij hebt goed met al het snop gehoord hè? Jij hebt goed met al het snop gehoord. Je bent een slipje. Is er maar weer bijgekomen? Ik ben erbij gekomen, maar ik ben alleen te laat voor de optocht. Ik dacht dat hij nog gaat lopen was. Ja, erg erg. Hallo, 3. Hoi. Hallo, bent u van L3? Ah, dat is toch gezellig om te staan? Ja. Kom maar. Sexy Maru. Wop, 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 wop. Sexy Maru. Wop, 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 wop. Hij ziet van hoe weer op de friethof bij je borsbief. En hoe lustigheid er wil nu diep voor een paar prinselijke waar. De laatste prinselijke waar die ik gewoon een steeg mag geven. Dames en heren. Prinselijke waar, wat zien een hoe genoeg lustigheid. Bastiaan de Eerste. Dames en heren, geweldig dat gij ziet. En die gezuurlijk. Slippenier is in de streekte neer. En ik heb heel goed Duits. We gaan nog 3 dagen door. Of toch niet, sorry. Helaas, er is een tijd van komen en er is een tijd van gaan. Hoi! En ik spit me, maar dit is een tijd van gaan. Geer voor de klammisreeg, Geer waar, gigantisch! En ik ga zo meteen krieten. Ik weet niet meer zo, maar het was geweldig. Maar maak u geen zorg. Over een week of 52, dan is er weer zoiets. En ik hoop er samen op naar de vastelavond van 2017. Gooi u de door.
wie zo'n wel Maastricht te leren. Heel veel geluk. Ik heb een meisje getroffen. Uit één stuk. Loers naar mijn prinses. Zonder haar en mijn twee kleine prinsesjes thuis had ik het niet gered. Bedankt, bedankt. Als ene nog durft te beweren dat de Maastrichter vastelavond niet lief, die wou hij niet. Het gaat niet goed, dames en heren. We gaan er echt chics van maken en groeien niet door. Lang leven Maastricht en lang leven